En het ministerie van Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken is bezig alle werklozen te registreren en een modernere vacaturebank op te zetten. Minister Reshma Kuldeep Singh zegt dat er de afgelopen tijd arbeidsbemiddeling is geweest. Echter functioneerde deze bijna niet. Wat wij nu doen is dat we alle werklozen registreren. En dat wij met bedrijfsleven al gesprekken gaande zijn. En dat wij met hun samen gaan kijken welke expertise zij nodig hebben. En dat wij dan van onze kant uit dan kunnen afvaardigen en mensen kunnen trainen, mensen kunnen gereed maken voor de bedrijven die de expertise nodig hebben. De lijst met de registratie van mensen die werkloos zijn geraakt door de COVID-19-pandemie is opgeschoond en ligt bij het ministerie van Financiën. Kuldeep Singh laat optekenen dat voor haar aantreden er al een registratie was van personen die hun baan zijn kwijtgeraakt vanwege de pandemie. Hij zal overgaan tot het uitbetalen van deze mensen. En als dat helemaal op orde is, zullen wij beginnen met een nieuwe registratie online. En ik moet u zeggen dat de nieuwe registratie wel heel veel met een formulier zal geschieden. Waarbij er heel veel vragen zullen zijn en dat mensen echt wel moeten aangeven. En bedrijven ook moeten kunnen aangeven dat mensen inderdaad zijn ontslagen en waarom de mensen zijn ontslagen. Het bedrag dat de mensen ontvangen is SRD 1500. Of dat nog zo zal zijn, zullen we met minister van Financiën nog even aan tafel moeten zitten ten aanzien daarvan. Aldus minister Reshma Kuldeep Singh van Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken afgelopen zaterdag tijdens de COVID-19 persconferentie.